Welkom bij werkplaatsvlog nummer 21 en check mijn nieuwe auto. En ik hoor jullie denken, Joep, jij houdt toch niet van oudere auto's of misschien een vachtproduct is saai. Nou, dat kan allemaal zijn, maar soms gaat je hart nou eenmaal sneller kloppen van een auto. En ik had dat met deze Octavia RS. We hebben het ding al een jaar of 4 in onderhoud. Hij heeft 332.000 kilometer gelopen. En bij de laatste beurt was er eigenlijk, of niet eigenlijk, er was te veel mis mee voor de vorige eigenaar om hem te repareren. Dus ik heb er een bod op gedaan en nu is hij van mij. En oude auto's, om te werken hou ik daar inderdaad niet zo van. Want het zit altijd tegen, de onderdelen zijn slecht beschikbaar, etc. Dat is allemaal waar, maar toch wilde ik hem hebben en ik word er blij van. Ik denk dat we er iets van een project van gaan maken, dus blijf ons vooral volgen, want hier gaan jullie zeker meer van zien. Van mijn nieuwe speeltje in de werkplaats door naar het nieuwe speeltje in de kantine. Dit is de Karek Technocenter 3D printer. Ik wilde al heel lang zo'n ding en Luke, degene achter de camera ook. En die kan ook 3D tekenen. Dan zou je denken, excuus, wat moet een garagebedrijf met een 3D printer? Nou, dat is eigenlijk helemaal niet zo ingewikkeld. Wij willen heel vaak dingen maken die nog niet bestaan. Of dingen testen. Of iets wel past of iets werkt op een bepaalde manier. En of dat nou beugeltjes zijn om dingen aan op te hangen. Zoals gereedschap, slangen, leidingen, kabels, klemmetjes of complete auto-onderdelen. Zelf iets maken kost heel veel tijd. En als je eenmaal iets gemaakt hebt en het past niet, of het is niet helemaal wat je wil en je moet het aanpassen of je wilt het reproduceren, kost dat nog veel meer tijd. En dit apparaat, samen met een kundig tekenaar, stelt ons in staat om in hele korte tijd allerlei soorten beugels, steunen, ophangmateriaal te prototypen. Dus we tekenen het, we maken het in eerste instantie in ruwe kwaliteit. En als we dan iets werkends geproduceerd hebben, dan kunnen we hiermee zelfs carbon versterkt nylon printen. En sinds kort ook materiaal dat net zo sterk is als aluminium. Dat heb je in heel veel verschillende gradaties, maar het is knijtersterk. Dus het is eigenlijk een heel krachtig wapen, zou ik het haast noemen. Het volledige potentieel ervan moeten we nog gaan ontdekken. Maar het past bij mijn filosofie om toch met grote regelmaat nieuwe dingen te proberen. Want zo nu en dan stuit je dan op iets heel erg moois. Vanuit de kantine zijn we doorgelopen de werkplaats in. En de eerste die we daar tegenkomen is een oude bekende. Hij heeft in al 2 vlogs gezeten. De 640, die we eerst helemaal in orde hebben gemaakt. Waar de klant een fantastische roadtrip mee heeft gemaakt. En toen op weg naar huis, gelukkig relatief in de buurt van huis, weer is gestrand. Of gestrand is eigenlijk, denk ik voor de eerste keer. Met problemen aan het Valvetronic systeem. Dat is een gekende probleemveroorzaker. En na reparatie leek de auto in orde, maar toch niet helemaal. Want voordat we begonnen met die reparatie had hij maar liefst 6 storingen op dat Valvetronic systeem. Toen we klaar waren met het vervangen van de stelmotor en de Valvetronic as, bleef er nog 1 voor ons vage, onbekende storing over. En na heel wat diagnosewerk moesten we helaas concluderen dat er een eindtrap of een fase voor de aansturing van die Valvetronic motor uit de ECU gefakkeld was. De motor-ECU was dus doorgebrand. Vermoedelijk is dat gevolgschade geweest van het defect wat we hersteld hebben. Nu zit er een nieuwe ECU in en inmiddels doet de auto het weer. Op onverklaarbare wijze is na het vervangen van die ECU echter een storing aan de luchtmassameter aan het licht gekomen. Dus die gaan we nu nog oplossen. En dan kan hij hopelijk gewoon terug naar de klant, zodat die van de laatste zonnestralen van dit jaar kan gaan genieten. Want de winter, die is nog niet begonnen. En de herfst trouwens ook niet. Maar echt lekker weer, dat is het al een paar dagen niet meer. En hagel. Dus we moeten even wachten tot we weer verder kunnen filmen.
zwarte Wagner Performance Intercooler. Ja, moet ik nog meer zeggen? Het verschil tussen die twee, hij is ongeveer de helft hoger en ook ongeveer de helft dikker. Wagner heeft een Performance Intercooler ontworpen die precies op de plek van de originele past. Her en der zijn soms kleine aanpassingen nodig, althans in dit geval. Maar aan de voorkant van die intercooler was nog hartstikke veel ruimte. Dus wat heeft Wagner gedaan? Ze hebben hem langer en hoger gemaakt. Waardoor je meer frontaal oppervlak en sowieso veel meer oppervlakte en inhoud hebt. En koudere lucht je turbomotor in betekent koudere lucht eruit. Het is koeling in het hele circuit. Dus motor in de cilinder en lagere temperatuur van de verbranding, lagere temperatuur van de uitlaatgassen. Daardoor ook weer minder opwarming van de turbo. Het is een visueuze cirkel naar beneden toe, maar dan in positieve zin. Een hele mooie upgrade voor een hele mooie auto, die jullie trouwens in een eerder vlog ook al hebben gezien. Dit was het puntje op de i dat nog gedaan moest worden. Het is volle bak in de werkplaats vandaag en dat terwijl we maar met 7 in plaats van 8 mensen aan het werk zijn. Achter mij is Frank de ZF 8-trap transmissie van deze BMW aan het servicen. Je weet wel, die bak waarvan BMW zegt dat hij geen onderhoud nodig heeft. Maar dezelfde fabrikant van die bak, ZF, zegt dat het wel moet. En dat kon je tot voor kort dan weer bij ZF zelf laten doen. Maar die doen dat niet meer in Nederland. Gelukkig kan het hier nog wel en zoals beloofd komt daar nog een specifieke video over. Vanaf daar gaan we door naar een blauwe Volvo. Deze D4 werd bij ons aangeboden voor onderhoud en storing met betrekking tot het roetfilter. En daar blijkt iets heel geks aan de hand. Want hij heeft wel een storing in het klokkenpaneel die zegt er is iets met je roetfilter. Maar als je hem uitleest, dan is er geen storing. Er was wat onderzoek voor nodig, maar wat blijkt nu? Dat roetfilter was ooit defect en is er uitgeprogrammeerd omdat het problemen gaf. Maar bij dat uitprogrammeren zijn ze vergeten om dat roetfilter ook daadwerkelijk te verwijderen. Dus hij zit er nog wel. Via een omweg heeft die auto dat in de gaten. Die ziet ook dat dat systeem niet goed werkt. Dat kan wel kloppen, want hij is uitgeprogrammeerd. Reinigt zichzelf zodoende niet meer en raakt dus verstopt. En dan genereert de auto toch een foutmelding in het klokkenpaneel. Maar dat is dan zonder dat er storingen uit te lezen zijn. Nou, omdat deze auto ook volgens de RDW geen roetfilter meer heeft. Het functionerende roetfilter is, of het niet functionerende roetfilter is afgemeld bij de RDW. Dus hij kan zonder roetfilter door de APK. Hij heeft ook een te hoge roetuitstoot. Dus er zal iets van een scheur of zo in dat filter zitten. Nou, we gaan het nu gewoon leeghalen. En als het goed is, zijn daarmee de elektronische problemen ook verdwenen. Dan zou je zeggen, waarom haal je hem leeg? Je kunt hem toch ook vervangen voor een nieuwe? En dat is zeker waar. Alleen deze specifieke auto heeft 4,5 ton gelopen. En een roetfilter, alsmede en EGR, dat zijn systemen die de eerste paar 100.000 kilometer over het algemeen heel goed kunnen werken. Maar er komt een moment waarop de slijtage aan een auto, en dan bedoel ik slijtage aan de motor, de injectoren, het EGR-systeem, de wervelkleppen, de gasklep, turbo en noem maar op, al die slijtages bij elkaar, het functioneren van roetfilter en EGR en andere uitlaatgas-nabehandelingssystemen gaan tegenwerken. Je kunt er nu wel een nieuw roetfilter op zetten, maar de kans dat dat langdurig goed gaat werken is heel erg klein. Nou, gelukkig is er dan die overgangsregeling in de Nederlandse wetgeving, waardoor je ook nog een tijdje met zo'n auto kan rijden zonder goed functionerend roetfilter. En dat geeft eigenaren van zo'n auto tijd om te sparen voor een nieuwe of een andere oplossing te zoeken. Maar echt goed werkend krijg je zo'n systeem bij zo'n kilometerstand vaak niet meer. Naast mij liggen 2 turbo's die elk aansluiten op 3 uitlaatpoorten. De uitlaatgassen van een verbrandingsmotor worden gebruikt om turbo's op gang te helpen. Helaas voor de eigenaar van deze en straks ook deze is het niet omdat hij een biturbo motor heeft. Dus deze turbo's zijn niet allebei voor 1 motor, maar dit is de nieuwe die deze oude gaat vervangen. En deze turbo, dat is een fabrieksnieuw
en origineel onderdeel. Maar dan niet uit een BMW doosje, maar uit een Continental doos. BMW heeft zelf, denk ik, in zijn of haar bestaan nog nooit één turbo geproduceerd. Turbo's worden gemaakt door fabrikanten als Continental, Borg-Warner, 3K, Honeywell en zo zijn er nog een heel aantal merken. En die ontwikkelen en maken die turbo's voor autofabrikanten, maar verkopen ze ook via dealers weer aan garagebedrijven zoals wij. In het verleden hebben we veel met revisieturbo's gewerkt, maar dat is eigenlijk bijna altijd hele teleurstellende handel. Fabrikanten van turbo's verkopen namelijk niet of nauwelijks goede kwaliteit of originele onderdelen voor die dingen. Dus de meeste turborevisies die worden uitgevoerd met Chinees imitatiespul en dat leidt zelden tot een perfect resultaat. Je zult mij dus niet horen zeggen dat een revisieturbo niet kan werken, maar zo goed als een nieuwe, dat zijn ze zelden. We hebben meer Audi S-producten in de zaak vandaag. Toevallig ook nog een blauwe. Deze S3, je zou het misschien niet zeggen, maar heeft al bijna 300.000 kilometer gelopen. Het onderstel, daar kan je vanuit gaan tegen de kilometerstand, is dan gewoon versleten. En in plaats van matige en vooral hele dure en waarschijnlijk ook slecht verkrijgbare originele schokdempers, mogen we hier een mooie ST-schroefset opzetten. Maar dat is niet het enige wat we eraan doen. Zoals je kunt zien ontbreken de remmen. We gaan van deze auto alle 4 de remklauwen reviseren en 3 laag spoedercoaten. Na 300.000 kilometer is het ook niet gek dat er slijt aan dat soort systemen is. En dan is er eigenlijk maar één oplossing. Ofwel nieuw of hoge kwaliteit revisie. En dan doe je er niet 1 of 2, dan doe je ze alle 4 tegelijk. Inclusief logo's, remklauwdragers, geleiderpennen, alles. Gewoon alles nieuw erop. Samen met een set Goodrich staal omvlochten remleidingen. En dan rijdt en remt deze S3 straks beter dan een nieuwe. Van de S3 door naar deze Polo. Een auto waar we kort geleden al 4 nieuwe schokdempers en Powerflex bussen op gemonteerd hebben. En die we nu van 4 nieuwe banden gaan voorzien. Hij moest ook gekeurd worden. Is afgekeurd omdat de banden versleten waren. Dus nu gaan er 4 knappe Continentals op. En dat wordt door onze Allard gedaan. Allard werkt bij ons in de werkplaats en is, wat is Allard? Een hele fijne vent en eigenlijk ons mannetje van alles. Die wast de auto's, die poetst de auto's, doet het koplamppoetswerk, haalt en brengt onderdelen en voert ook het een en ander aan sleutelwerk uit. En dat brengt mij ook op een punt wat ik net nog vergat bij die blauwe Volvo met dat roetfilterprobleem. Die auto krijgt ook groot onderhoud met onder andere een nieuwe distributieriem. En we polijsten de koplampen. En die polijsten we niet alleen, daar dampen we ook een laag vloeibaar polymeer op. Want alleen schuren en polijsten van koplampen zorgt ervoor dat ze vooral ook heel mooi en daarna heel snel weer lelijk worden. Je kunt er een 2 componenten blanke lak op spuiten. Dat kan goed werken, maar is best wel bewerkelijk. Maar je kunt er ook vloeibaar polymeer op dampen. Dat is een soort van magie. Heel hard en zou 3 tot misschien wel 5 jaar netjes moeten blijven. Tijdens de opname van ons vorige vlog vertelde ik jullie over de bandentrimmer. Die stond hier en is naar aanleiding van dat vlog eigenlijk als een speer verkocht. Alleen die 2 goed werkende verstuivertesters die we hebben, daar is nog niemand voor gekomen. Dus zoek je nog een goed werkende verstuivertester, of 2 eigenlijk. Ik heb ze te koop. En vanaf daar gaan we door naar onze uitlijnbrug. Want hier staat een BMW 335i en die staat voor eindcontrole. We hebben groot of misschien zelfs gigantisch onderhoud aan deze auto uitgevoerd. Het is een zogenaamde youngtimer. Een auto die ouder is dan 15 jaar en daardoor bijtellingsvriendelijk zakelijk gereden kan worden. En hoewel wij juist het werken aan wat oudere auto's weren, is dit nou typisch zo'n auto waarmee je nog goed bij ons terecht kunt. Enerzijds omdat we ze van haver tot gort kennen, maar anderzijds, en dat is nog veel belangrijker, omdat de onderdelen allemaal van goede kwaliteit
snel beschikbaar zijn. Dus als er een keer wat tegen zit bij zo'n klus, omdat het nou eenmaal een oude auto is, kunnen we hem alsnog snel en adequaat repareren. Nog zo'n youngtimer. Achter mij is Arjen bezig met onderhoud, diagnose en reparatie van deze BMW 545. En omdat het een wat oudere auto is, waar de onderdelen gelukkig nog wel van verkrijgbaar zijn, maar waar vaak toch dingetjes achter vandaan komen, spreken we onderhoudsklussen van deze auto's vaak af over meerdere dagen, zodat we diagnose en reparatie tijdens één bezoek op kunnen lossen. Of uit kunnen voeren eigenlijk. Terwijl Kevin achter mij de resultaten van een algehele staat of einde garantiekeuring aan een BMW met de eigenaar bespreekt, kan ik wel zeggen dat ik hier met enige blijdschap naast deze supergave Seat Leon Cupra Station 300, nou de exacte naam ken ik eigenlijk niet, maar naast deze zeg maar ideale gezinsauto staan die al eerder in een vlog is voorgekomen. Toen deden we een algehele staatkeuring en gingen er 2 nieuwe voorbanden op. Maar de eigenaar van die auto die is eigenlijk op zoek naar wat meer. En samen met hem hebben we een pakket upgrades samengesteld. Waarvan ik wel kan zeggen dat het, als het mijn auto was, ik ze ook zo gedaan zou hebben. En waarvan het niet de ideale gezinsauto wordt, maar van de ideale, wat mij betreft, straks zelfs de perfecte gezinsauto. De upgrades uit deze auto bestaan uit een heel scala, van motor tot onderstel. Om te beginnen een Milltec downpipe met sportkatalysator en roetfilter delete. Aan de voorkant, bovenop de motor, een Wagner Tuning Carbon Cold Air Intake. Moet je nou kijken. Zo gaaf, sterk en het weegt niks. En het levert meer geluid en vermogen op. Om de rijkwaliteit te verbeteren en dat vermogen nog beter aan de grond te krijgen, gaan we ook een KW variant 3 onderstel monteren en Powerflex bussen in de achterste draagarmen aan de voorzijde. En als je dan eenmaal zoveel vermogen hebt, dan wil je ook een fijn remgevoel. Om dat te verbeteren komen er Goodrich staal omvlochten remslangen op de Cupra. Je ziet ze bij ons wel vaker langskomen. De zwarte Wagner Tuning Performance Intercoolers. En moet je nou horen. Die klinkt toch veel beter. Naast al die upgrades is de auto ook in huis om een aantal aandachtspunten te adresseren. Die ofwel klacht van de klant waren, ofwel duidelijk werden tijdens de algehele staatkeuring. Eén daarvan is het trillen met remmen. De achterremmen die zijn zo goed als nieuw. De voorremmen die zijn wat ouder. We hebben van alle 4 de remschijven de slingering opgemeten. Dat is hoe ver ze uit het lood bewegen. En dat doen we in 100ste millimeters. En deze remschijf, hier rechtsvoor, die slingert maar liefst 1500ste millimeter. Die is zo krom als een hoepel. Die schijf zelf echter, die is nog lang niet versleten. Nou, om de kosten een beetje binnen de perken te houden, gaan we daarom de voorste remschijven afdraaien op de auto. Voorwaarde daarvoor is dat ze nog dik genoeg zijn. Er moet dus voldoende materiaal overblijven als we hem eenmaal afgedraaid hebben. Maar onze inschatting is dat dat het geval is. Dus dat gaan we op die manier oplossen. Een van de andere zaken die we fixen, dat is het slotmotortje van de benzinevulklep. Als je de auto op slot doet, dan gaat dit klepje ook op slot. En die motortjes die dat doen, die zijn van niet zo goede kwaliteit. Die zou ik hier haast op voorraad kunnen leggen. Want het komt regelmatig voor dat klanten zich bij ons melden met een tankklep die niet meer open wil. Vaak gaat dat ook gepaard met storingen op dat specifieke motortje. En als we die bij een onderhoudsbeurt al uitlezen, dan vervangen we ze direct. Want anders is de kans groot dat je een keer op het punt komt dat die niet meer open gaat. En dat is knap vervelend als je met een lege tank staat. Als klap op de vuurpijl gaan we deze auto natuurlijk ook tunen. Een softwareaanpassing is sowieso noodzakelijk als je een sportkap monteert en het OPF verwijdert. Dit platform hebben we al heel veel getuned en we weten goed wat we er softwarematig aan moeten doen om hem beter te laten presteren. Zonder ondersteunende modificaties gaan we over het algemeen van 300 naar grofweg 360 pk.
Onze inschatting is dat deze auto, na de aanpassingen die we gedaan hebben, eerder tegen de 400 pk of misschien zelfs iets daaroverheen komt. Voorwaarde is wel dat er structureel euro 98 getankt wordt na zo'n tune. Alles bij elkaar verwacht ik dat deze auto 1,5 tot 2 weken bij ons in huis is. Helaas hebben we niet tijdens al die dagen ook een cameraman in huis. Anders had ik het liefst natuurlijk het hele proces gefilmd en jullie meegenomen in de reparatie en wat we zo al tegenkomen. Maar dat gaat dus niet. Wat ik daarentegen wel ga proberen te bewerkstelligen is dat we nog een video maken als de auto helemaal klaar en getuned is, zodat ik hem in een volgend vlog ook mee kan nemen. En daarmee zijn we ook bijna aan het einde van dit vlog gekomen, maar niet voordat we nog wat verbouwingszaken hebben besproken. Want we zijn nog steeds aan het verbouwen en een klein deel daarvan kan ik jullie al laten zien. We zijn constant bezig met kleine en soms ook grotere aanpassingen van onze werkprocessen, ons pand, ons kantoor, de kantine en ook opslagruimte. En die laatste, daarover volgt binnenkort een grote update. Hier hebben we een wat kleinere update. Ons pand heeft namelijk 2 toegangsdeuren die alle monteurs met afstandsbedieningen kunnen openen en sluiten. Dus 's winters als ze aankomen rijden doen ze de deur met de afstandsbediening open. Zodra die hoog genoeg is om er onderdoor te rijden doen ze dat en daarna wordt die meteen weer gesloten. Maar die afstandsbedieningen die hebben ze in hun zak. En een enkele keer gebeurt het dat die per abuis worden bediend op een moment dat dat niet zou moeten. En dat heeft bij die blauwe Skoda, die ik zelf gekocht heb, een jaar of 1,5, 2 geleden, een keer schade aan het dak opgeleverd. Die reed namelijk naar buiten toen de deur op zijn dak landde. In alle jaren dat we hier zaten was dat de eerste keer dat er zoiets gebeurde. En stel je voor, wij hebben zo'n 2500 doorgangen per jaar. Die auto's die worden allemaal minstens 2 keer naar binnen en naar buiten gereden. Dat zijn bij elkaar meer dan 10.000 bewegingen. En in een kleine 15 jaar tijd is dat slechts 1 keer misgegaan. Maar inmiddels werken we hier ook met grote regelmaat aan hele dikke en hele dure auto's. En schade, dat wil je natuurlijk nooit. Maar het dak van een relatief oude Skoda, waar uiteindelijk gelukkig alleen een paar poetskrasjes en een antenne nodig waren of weggewerkt moesten worden, dat is iets heel anders dan een carbonnen dak van een BMW M3. Daarom hebben we besloten om die deuren te beveiligen. We gaan lasers plaatsen die voorkomen dat ze naar beneden kunnen of naar beneden blijven gaan als er een auto tussen staat. Ik had daarvoor een offerte opgevraagd en die was zo hoog als €1000 per deur. Na wat googelen en rondbellen heb ik een bedrijf gevonden wat me al het benodigde materiaal leverde voor minder dan €300. Dat samen met een paar uur klussen van onze handige alleskunner Dennis. En de eerste deur aan die kant is beveiligd en werkt als een speer. Dus dat gaan we even testen. Let op, komt-ie. Yes, daar staat hij, Dennis. Die kan dus alles. En dus ook het keuren van deze Belgische Golf GTI. De eigenaar van deze auto is helemaal vanuit België vanochtend vroeg naar ons toegekomen om zijn auto door ons te laten nakijken en onderhouden. En daar word ik blij en trots van. Dat mensen met hun gouden koets, hun geliefde voertuig, helemaal naar ons bedrijf toe komen rijden.